Het wie een lange zit van de 22 mei reiziger Cambuur supporters naar Helmond. Want heel verheffend wie het spul juster van beide kanten net. Dit schot van Sambisa wordt vrij makkelijk pakt door de keeper van Helmond Sport, Van Gassel. Dit is Calon die van de rechter naar de linkerkant verhuizen waard. En dat die vertuten. En dit is eigenlijk de beste kans in de eerste helft voor Cambuur. Het schot van Kippersluis wordt toch de verdediging van Helmond Sport van de Lino hellen. Ja, dat die eigenlijk wel in de eerste helft weinig verheffend. Ik zei het al, hier gaat Calon onderuit, maar de actie gaat terug. Het is Jansen die Tyrone Conrad bereikt. En dit is het hoogtepunt van de wedstrijd. In de 56e minuut is het Tyrone Conrad die de Ljouters op een 1-0 vastsprong zetten. En een terugte vastsprong, ja, want Cambuur weer beter als Helmond Sport. Hoewel de modaliteit nooit ontstegen wordt. Helmond Sport beziekert het zelfs in de slotfase nog wel, maar al te effectief is het aan de kant van de Brabanders echt net. En dus bleef Cambuur gemakkelijk oerijn. Deze actie van Dean Koolhof smiert neer op. Dit misschien nog wel de combinatie tussen Rossi en Van Kippersluis. Scott is aardig, maar meer echt net. Van Gassel pakt die bal en zal, ja, gaat het eigenlijk gewoon op naar een 1-0 oerwinning van Cambuur. Omdat dit echt weer geen succes opsmiet. Deze kopbal van Mouzaki. En zo eindigt de wedstrijd tussen Helmond Sport en Cambuur in een 1-0 oerwinning voor de Ljouters. Maar best wie het al hier net. Als je terugkijkt morgen of na het weekend, dan zul je wel wat puntjes eruit halen. Wat denk van jongens, hier hadden we het wel beter moeten doen. Dus, met name de eerste helft denk ik, tweede helft speel je beter. Heb je het staan maar beter, meer controle denk ik. Maar uiteindelijk inderdaad wat u ook zegt, is het enige wat telt zijn er 3 punten op dit moment. En dan maakt het even niet uit hoe je ze pakt. Want ook voor het gevoel zijn er 3 punten lekkerder. René Haak, het gaat om winnen, zei je afgelopen week tegen mij. Het gaat vooral om winnen. Nou, dat hebben jullie gedaan. Ja, dan hebben we gelukkig bij het rechte eind gereageerd. Ja, maar hoe kijk je terug op de wedstrijd? Naar de kwaliteit van de wedstrijd? Ja, kwaliteit was niet best. Maar goed, dat gold voor beide kanten. Ja. Dus het was niet echt om te genieten vanavond.